Wat denk je daarvan, Lautenbach? Ik hou de microfoon vast. Dat denk ik absoluut niet, want wij zijn het voor sterke provincies, ook voor het bestehen van de provincies. U zijn misschien een reorganisatie in de Ronestad, maar voor de rest is het zo dat wij er met een hele duidelijke taakverdeling komen tussen wat doet de gemeente, wat doet de centrale overheid en wat doet de provincie. Want nu is het een heel soort zo dat een hele soort instanties er wat in omreren en dat verbetert de kwaliteit van het bestuur. Dan ging ik naar D66. Ik even achterlangs. Maar u ook. Ja, het verhaal van de Frieske Riet, dat is meteen blikken alweer incorrect. Want D66 Friesland die wil helemaal net dat Friesland opgeeft in een groot landsdeal. Dat is een... Ja, maar zou verder gaan. Beseft u dat er een botsing komt met de landelijke politiek? Nee, er is geen sprake van een botsing, maar wij hebben wel de visie dat het van de discussie van onderop gevoerd moet worden. Dus dat we eerst beginnen met de problemen benoemen, de taken benoemen die de provincie zou moeten hebben. En dan zien hoe dat het beste kan worden uitgevoerd. En het landsdeelverhaal, dat speelt vooral in de Randstad, waar de provincie al zover in invloed en functie heeft ingeboet, dat het dus daar de hoogste noodzaak is om inderdaad op te schalen, zodat niet het een strijd is van provincie en grote steden onderling. Dus dat is een heel ander verhaal dan wat hier in het noorden speelt. Maar D66 die ziet wel verder dan de oude historische dijken en de historische grenzen. Want we moeten naar Europa kijken. Europa kan soms al meer voor Friesland betekenen dan Den Haag. Want ja, Europa ziet heel sterk het belang van de regio's. En D66 wil er alles aan doen om daar optimaal van te profiteren. Oké, bedankt. Volgens Douwe-Jan Elzinga, hoogleraar in Grijs, zou het eigenlijk ook mogelijk wezen om een soort Groot Friesland te krijgen, met Noord-Holland erbij. Ja, wat vindt de Partij van het Noorden daarvan, van dat soort ideeën? Ja, dat was wel even een verrassing dat die hoogleraar daarmee kwam. Hij stelde voor dat Drenthe die zou naar Overijssel gaan en dan zou er een groot Friesland komen. Volgens mij was dat iets wat uit de lucht gegrepen is op dit moment. Samenwerking tussen Groningen, Friesland en Drenthe. Dat is naar mijn idee de discussie, hoe geef je dat vorm? Daar zijn problemen in de vormgeving en daar moet hard aan getrokken worden naar mijn idee. Dan heb ik nog een idee van het landelijk regeer om aast in Grijs een wethouder te krijgen die door de Friese cultuur gaat. Ja, dat is dik wel wat een pad, of net, mevrouw de Vries. Ja, dat is wat u zo belangrijk, ik wil nog net onder de water. Friesland praat zelf over Fries culturele zaken. En dat gaat net vanuit Grijs, vindt dat plak. Dus dat is een raar idee, dus dat geven wij net niet mooi. Nou, wij ook niet hoor. Zou maar wat jaren. Ben er meer mensen die hier rond de tafel zitten die daar wat van zeggen? Want ik ga naar Ademata. Ja, dus Greg had dus steeds dat Albert Oostland als zijn had. Er is al lang Groot Friesland, dus daar hoeven we het niet meer over te hebben. En ik vind dat van D66, ik wil het wel eens meer weten hoe het nog precies zit. Ik wil graag duidelijk dit hebben, want in Den Haag zei Alexander Pechtold, wie moet dan naar landsdelen daar. Dat zei hij ik voor het noorden gewoon. Hij had toen een paar landsdelen van in Nederland. En dan circuleert er een folder en er staat dan op passie voor Friesland. Met het gezicht van Alexander Pechtold erop. Ik denk, had die man het wakker zeggen? Ik vind het heel raar. Ik word er wel eens duidelijk door haar. En dan denk ik als je zegt van wij willen hier zelfstandig bloeien, dan mij dat doet in Den Haag. Ik was troklinker, dacht ik. Ik kom haast nog weer even naar de Rota, maar ik ga eerst even naar Gerrit van Nel van Provinciaal Belang, want die wil je even wat zeggen. Dat is een mooi punt wat de Orie trof Adema. Die zei van, hoe zit dat en kunnen we dat acuut lezen, want hij mag aan zijn verantwoordelijkheid oorlezen naar Den Haag. Dat grote voordeel hebben wij, dus als Provinciaal Belang Friesland, dat wij plan uitzezen kunnen, wij gaan van Friesland en hoe in het verdere traject geen verantwoording oorleggen. Dus we willen net op een vinger steekt. Dus we kunnen er ook even maar zeggen dat wat we in ons programma hadden, dat we ten volle uitdragen. Als daar komt er wat voor in de discussie. Benedict. Ja, hier in Friesland roep en razen, maar het in Den Haag besluiten. Dus hij is helemaal weer in de malken te brakkelen. En wie binnen er van dat Friesland bloed, zoals het is. Maar dat in de Ronestad, waar de grote steden meer geld omzetten wordt dan in de provincie Zuid-Holland. Ja, dat daar wat gebeuren met de infrastructuur, dat is logisch. Dus wie bent van het 2 sporen beleid. 2 soorten provincies dus.
Is het eigenlijk zo dat de provincies wel wat macht hebben over haar eigen dingen? Van Maurik, wat vind je ervan? Ja, dat denk ik zeker. En Benedictus die maakt volgens mij een terechte opmerking. Ik vind het heel mooi dat in de naaie regeringsverklaring dat de provincie er een goed plak jong wordt. Het is nog net zo lang geleden dat er gewoon twijfelen waren om het bestaansrecht van de provinciale bestuurslaag. Die discussie hebben we achter ons liggen en dat blijkt heel duidelijk. Vind ik dat provincie maar een eigen culturele identiteit zoals Friesland, Zeeland en Limburg. Daar is nadrukkelijk waardering en respect voor. En dat het Fries gewoon in wordt in het regeerakkoord, dat vind ik echt positief. Als je zegt, en dat vind ik wel heel leuk, wij hebben 4 jaar geleden hebben we toch eenzelfde soort jongen bij de vorige verkiezings. En onder de oren Janne Witske de Vries, die zie je Geert Benedictus. En toen zitten we te praten van welke kant ze het opmaken. Toen is er binnen de provincie een stedencomité Fries opgericht, daar had Boukje Mierema namens u in zitten. En ik denk dat er in die 4 jaar hier heel wat bereikt is en dat we met Fries nou op een punt staan dat we gewoon de komende 2 jaar we scoren moeten. En het hek boven, wij moeten de Haagse bureaucratie maar we knokken. En het doorwerk, maar we moeten hier in Friesland vooral de komende jaren maar we in rieren blijven. En volgens mij luidt de bouw gewoon voor het doel en die moet erin. Ik heb gelezen in de krant dat de steden wat nader. Het lijkt hier wel dat de andere partijen wat de ogen sluiten van wat er in Europa en wat er in Nederland speelt. En dat is dat als we onze andere 2 noordelijke provincies wel heel serieus zeggen van wij zouden wel een noordelijk landsdeel willen. En wij zeggen als D66 Friesland, wij willen van onderaf bekijken wat zijn de problemen, wat zijn de taken van de provincie. Want we zien gewoon dat er op dit moment, als er straks verkiezingen zijn volgende week, hopen wij dat de opkomst boven de 50% komt. Dus er is al met de democratie als eerste al heel wat te halen. En vervolgens met de taken zien we toch met wegen en water dat er soms wel 3 overheden zijn die allemaal meepraten over hetzelfde. En ik denk dat de Friesen dat ook wel eens een keer wat efficiënter en wat duidelijker willen zien. En die discussie willen wij voeren. En hoe dan Friesland heeft altijd al wisselende grenzen gehad. Maar wij zeggen vooralsnog wel van Friesland heeft een natuurlijke grens en natuurlijke cultuur en taal. En daar moeten we recht aan doen. En dat moeten we niet in eerste instantie met een blauwdruk erboven maar meteen opgeven. Dat zal de FNP greep goed in de heren klinken. Mevrouw Flapper, wat vinden jullie ervan? Ik kom even bij jou. Nou, voor de FNP heeft Friesland wel degelijk nog een hele grote bestaansrecht. En sterker nog, wij willen die positie van de provincie nog wel versterken. Terug op bepaalde gebieden ik meer voeg naar de provincie te halen. Als we het hebben over taal en cultuur. Maar D66 gaat het ik hield het over Europa. En ik denk dat Friesland zelf wel sterker nodig is om in dat Europa mee te doen. We hebben al een hele grote contacten met andere gebieden in Europa. Dat Friesland als provincie kent dat ik wel. Ja, Nou, het is meer in ieder geval duidelijk. En ik denk dat je nog ben ik bijna nog duidelijk te krijgen. D66 is dus voor het opheffen van Friesland dat er voor komt. Dat is helder. Nou, die helderheid hebben we. Dus ben je 2 partijen op tafel die dat wel willen. Nee, dat geldt gewoon duidelijk. Dat weten wij met dat binnen. De ChristenUnie wil dat dus bevast net met dat helder zijn. Ik had toch van een gedeputeerde gevraagd dat die kunnen luisteren. En dat die kunnen, ja, ook goed. begrijpen kunnen luisteren. En dat